18 maart mogen we weer naar de stembus voor de gemeenteraadverkiezingen. Een goed moment om nu eventjes kort terug te blikken. Ik sta hier bij Dormio, bij het beruchte paaltje. Hier hebben we de problemen omtrent het bouwverkeer opgelost. En verder hebben we gewerkt aan woningbouw in de hele gemeente. En onder andere hier in Opperdoes bij de oude Zuurkoolfabriek. Voor ons is het sowieso belangrijk dat eigen inwoners voorrang krijgen bij toewijzing. De oversteek bij het Opperdoesterpad die blijft bestaan. De veiligheid zal verbeterd worden. En verder ziet u hier de verlichting van het oosteinde en doorlopend naar het Opperdoesterpad. Ook deze zal verbeterd worden. We zijn blij met de terugkeer van de supermarkt in Opperdoes. En voor het behoud van onze boerderijwinkels in de hele gemeente. Van groot belang voor de leefbaarheid in alle kernen. Verder is er nog genoeg te doen de komende 4 jaar. En graag wil ik me daar nog een keer voor u voor inzetten. Onze partij is niet links of rechts. En als ex-marineman ben ik recht door zee. Gaat u op 18 maart stemmen? Stemt u dan op Rick Mensink, nummer 5? Alvast bedankt.